Nou, een hele goede morgen allemaal. Wakker geworden met 20.000 abonnees. Ja, gefeliciteerd. Mooi. Thanks allemaal. Hartstikke goede, fijne, lieve toppers aan jullie. Dankjewel. Nou, proost op jullie. Met een jutje. Santé. Bikkelen hoor. Gezellig allemaal. Yes! Dan zijn we hier uitgestapt. En dan gaan we mooi langs de oever lopen. Er zijn hier allemaal torens. Oh, daar moeten we ook nog heen. Wauw, mooi stadje hoor. Heel mooi. Eerst water. Ik sterf. Zij is ook vlogster geworden. Dat is allemaal van mijn ouders. Dan gaan we de klim maken. Oh, wauw. Heel mooi. Heel mooi. Oh, kijk eens daar. Prachtig. Mooi uitzicht. Wauw. Isabel heeft een plekje uitgezocht waar ze naartoe wilde. En we hebben het gevonden. Och, wat gezellig. Prachtig. En wat vind je ervan? Leuk. Ja? Leuk. Ja. Heel relaxed. Goed te betalen. Mooi. Mooi. Ik vind het niet te druk. Het is niet echt super toeristisch. Wel warm. Dan komen de belletjes. Dan komen de belletjes. Die knapte zo in haar gezicht. Nou, we zijn dus eerder op zo'n hop-on, hop-off bus. We hebben eerst een uur en een kwartier rondgereden, dus de hele stad gezien. En nu zijn we dus eigenlijk allemaal naar plekjes aan het gaan en plekjes aan het zien en het is echt heel mooi. Ja. Ik ben echt heel blij. Ik ben ook wel een beetje blij dat de zon nu weg is. Je was toen net wel de hele tijd daar, maar ik heb een beetje heilig vandaag. zweet tussen de billen staan, dat zeg ik je wel. De hele rug is nat. Ga die fonteinen in. Nee, doe het niet! Ik heb wel eigenlijk een tip voor jullie. Met het warme weer moeten jullie echt voldoende blijven drinken. Dat doen wij ook. Dus wij zeggen proost. Santé. Drink voldoende. Drink voor So, up to now, I really like the weather, the people, the food I really like as well. Did you like that as well? Okay. I also love the language. Yeah. Peter, what do you think? What's your opinion? I like all that. He likes all that as well. Privéchauffeur. Daar is die, yes! Dat is onze privéchauffeur, maar nog 40 anderen. Rennen! Nou, daar zitten ze weer hoor. In de bus. Ja. Rooftopbus. Ja. We gaan wel nou lekker een dutje doen in ons hotel. En dan kunnen we vanavond lekker op stap. Ik ben benieuwd. Ik ook. Kom zuipen! Wat moet je met Uber als je een hop-on, hop-off bus hebt, toch? Wij rijden nog liever 40 rondjes dan dat we ook maar 1 cent moeten betalen. Aan de Nee, Uber. Holland! Jazeker, we zijn al 40 keer de stad rondgereden. We kennen het als the back of our hand. Ze zit er alweer. Aan een trein. Oh. Sangria, tequila, bier, cocktails. Kom maar bij mama. Gracias. Venga. Oh, lekker. Thank you. Ik ken ook nog een Spaans niet. Zeg jij eens iets Spaans? Hola, me llamo Isabella. Tengo 22 años y soy de Holanda. Ik kan het niet met jou. Zullen we eens even ruilen, Chi? Ze wil ook aan mijne gaan drinken. Hè? Doe je maar niet. Sorry. Koekje. Erbij. Gracias. Oh, thanks. Kom naar de hotelkamer. Daar gaan we hoor, de couriers. Lekker eten. We hebben kebab, we hebben alles. We hebben alles.
heerlijk. Vámonos En daarna lekker comer. slapen. Ik heb smakelijk, schat. Danke, Schatz. Hier is Want het is toch het genot na een avondje stappen. Kijk dit dan. Tot de volgende keer. Daar ligt hij hoor. Even slapen.